jij denkt echt helemaal dat je goed bent en zo. Iedereen, kijk, je zegt altijd van ja, die trainer is slecht. Wij zijn veel beter. Jij denkt echt helemaal dat jij echt helemaal goed bent. Jij denkt dat je helemaal perfect bent. Ik denk dat je echt helemaal perfect bent. Maar je wordt gewoon, je gaat gewoon 10 jaar. Ik heb geen eenwoordje meer. Ik ga gewoon niet trainen. Ik ga gewoon niet trainen. Als je 1 keer kills, ik doe het andere even een keertje killen. Oké.